mini-moestuintjes. Het was een enorme rage om die dingen te verzamelen. Nu is het tijd om de gekweekte groenten te verpotten, maar dat valt nog niet mee. Het leek zo'n leuk idee, het kweken van je eigen moestuintje. Maar in de praktijk is dat niet zo makkelijk. En ziet na verloop van tijd moestuintje er zo uit. De studenten van MBO Groenhorst en Velp weten wel hoe het moet. Heb je ze geteld? Ja, we hebben ze. Ja, ongeveer. Ik denk dat het ongeveer 200-300 zijn geweest. Wel een beetje overweldigend, of niet? Ja, maar daar hou ik wel van. Lekker veel en ja, het is leuk om te doen. Studenten Erik en Tom bedachten de actie om de moestuinpotjes tot groente te kweken voor de voedselbank. Maar hun idee is zo'n succes dat ze nu bijna 3500 moestuinpotjes hebben. En dat is best veel. Het is goed boven je hoofd. En ik geef ook nog leiding, dus dat is alles. Ja, het was veel, maar het komt nog wel goed, zie ik. Ik zie het wel een goede oogst tegemoet. Over 4 weken is het oogsttijd. Dan kunnen deze kroppen sla naar de voedselbank.